Een eenvoudige antenne voor de wat hogere korte golfbanden is gewoon een kwartgolfspriet. In de praktijk is die ietsje korter dan een kwartgolf. Hier hebben we de aarde. Er wordt ook wel Marconi-antenne genoemd. En op zich knopen we hier gewoon de kern van de coaxkabel aan. En de buitenmantel doen we aan een paar draden die ook bijvoorbeeld een kwartgolf lang zijn op de band waar we de spriet gebruiken. Het kan een draad zijn, bijvoorbeeld langs een hengel. Het kan ook een spriet zijn, een lege spriet. Het zou ook kunnen zijn afspannen naar een boom. De stroomverdeling, hij is laaghomig onderaan, daar is de stroom ook het grootst. En die loopt af naar de top. De stroomverdeling. De spanningsverdeling loopt daar eigenlijk zo tegenaan. De stroom die geeft eigenlijk aan waar het meeste signaal van uitgaat. Dat is dus laag. Het is wel handig als dus een beetje open veld is, maar dit is juist bij voorkeur bij voorbaat een antenne die zeer geschikt is om bijvoorbeeld portabel te gebruiken. De legere spriet. Ik heb hier een pen onderaan gemaakt. Een hoekstukje van plexiglas. Een isolator. Waar aan het midden de coaxkabel aan zit. En aan de buitenmantel gewoon aan het stripje. Dus aan de grondpen. Plaats op de volgende manier in de grond. Zet hem op de grond. En we trappen hem op die manier de grond in. De spriet zijn allemaal losse delen. Steeds van ongeveer 50 centimeter. En er zit een touwtje in het midden. En onderin zit een veer. Dus het wordt geen rommeltje. Ze passen steeds keurig in elkaar. En bij elkaar heb je op die manier een behoorlijke spriet. Voor zover dat te zien is. Kijken we nu naar het aantal lengtes. Dan kunnen we zeggen dat als we één lengte eraf doen. Dus één lengte eraf. Dan is die voor de 10 meter band. Ik heb op het dopje een aluminium blokje gemaakt. En daarin een stukje aluminium lasdraad. Als ik dat nog bovenop schroef, is die voor de 15 meter band geschikt. En als ik dat nog verleng met een draad, dan is die voor de 20 meter band geschikt. Het topje voor de 15 meter band, bovenop. En op deze manier de hele antenne. Tot en met de grondpin. En hoe zit het nu als de antenne niet een kwartgolf hoog kan worden? Dan is er een knik in te maken. Waarmee die bijvoorbeeld hier met een nylon draadje weg te spannen is. En de stroomverdeling die we zagen, die bij een kwartgolf zo loopt, haalt dan natuurlijk de top niet. Dus die heeft deze stroom en die gaat hier verder naar de top. Zoals te zien is toch dit gebied verticaal. Dus het bovenste deel zorgt alleen maar voor de aanpassing. Terwijl het onderste gedeelte gewoon straalt. Er treedt wel een heel klein richtingvoorkeur op. De andere kant op van waar je dit naartoe spant.
Dat is echter in de orde van 1 dB, dus dat is eigenlijk te verwaarlozen. Als aarde kan trouwens van alles dienen. Het zou ook een afrastering kunnen zijn van een weiland of iets dergelijks. Dan heb je natuurlijk helemaal geen eens draden nodig. De uitvoering voor de 20 meter band. Een paar radialen eraan als draad, gewoon los over de bodem gegooid. De spriet omhoog. En daar heb ik een stuk draad aan gedaan, wat ik met een stukje nylon draad gewoon wegspan. Het stroommaximum bevindt zich toch hier onderaan in het verticale gedeelte. Dus dit maakt eigenlijk niet zo heel veel uit, maar zorgt wel dat het aangepast wordt als een kwartgolf. Prima voor de 20 meter band. Nog een kleine tip. Span je een draad langs een hengel of een plastic stok, kan je hem op lengte knippen, maar in plaats van te knippen kan je hem ook terugvouwen. Zoals op deze manier gedaan, met een elastiekje vastgehouden, is die, als die langs de stralen teruggevouwen wordt, is dat gewoon prima. Kan je op die manier prima een antenne afregelen om hem in resonantie te krijgen.